Welkom bij de Bonhata Weekly Update van 8 mei. In onze vorige updates hebben we vooral de verschillende noodpakketten en ondersteuningsmaatregelen behandeld. Vandaag en in de komende weken willen we vooral onze aandacht richten op het versterken van onze bedrijven en het trainen van onze medewerkers. Deze editie is daarom gewijd aan het volgen van online cursussen specifiek voor onze branche. Voordat we hier verder op ingaan, beginnen we zoals gewoonlijk eerst met de actuele situatie en cijfers rondom COVID-19. Het aantal actieve gevallen op Bonaire staat nu al bijna 2 weken op 0. 257 mensen zijn getest, waarvan 2 positief. Beide zijn inmiddels hersteld en 255 personen zijn negatief getest. 51 mensen bevinden zich op dit moment in quarantaine. Aanstaande maandag komt er weer een vlucht met 54 repatrianten aan. Uiteraard zullen zij ook weer voor 2 weken in verplichte quarantaine gaan. Vanaf 6 mei en onder voorwaarden en strikte hygiënevoorschriften zijn de meeste faciliteiten op Bonaire weer open, zoals horeca, casino's en sportfaciliteiten. Het verbod op alle evenementen en bijeenkomsten met meer dan 50 personen blijft van kracht, ook in restaurants en op de stranden van Bonaire. Alle volwassenen zijn verplicht op openbare plaatsen een sociale afstand van 1,5 meter aan te houden. Laten we deze maatregelen alsjeblieft niet lichtvaardig nemen. We moeten de regels blijven volgen. Een terugloop in de motivatie om de regels te blijven volgen kan mogelijk slecht uitpakken voor het bedrijfsleven en de gezondheid van ons allen. De meest gestelde vraag die we vanuit onze leden krijgen is de vraag wanneer er weer toeristen naar Bonaire komen. Uit een gisteren gepubliceerde brief van het Outbreak Management Team blijkt dat er aan het eilandsgebied Bonaire is gemeld dat zij voorzien dat hier op korte termijn helaas nog geen sprake van kan zijn. De reden hiervoor is dat men bang is dat de komst van toeristen naar Bonaire, een mogelijke uitbraak van corona, een te grote impact zou kunnen hebben op ons zorgstelsel. Nu gaan we naar het hoofdonderwerp van vandaag. Het Bonhata e-learning platform. Onze branche is een snel bewegende branche. En met het coronavirus moeten we nog sneller schakelen dan voorheen en ons snel aanpassen aan het nieuwe normaal. Goed voorbereid zijn voor wanneer onze gasten terugkomen op het eiland is essentieel. Daarom is het verbeteren en verder ontwikkelen van onze vaardigheden en die van ons personeel van cruciaal belang. Daarom hebben we het Bonhata e-learning platform gecreëerd. Op dit platform vind je een selectie van hospitality trainingen en webinars. Hoe kom je bij het Bonhata e-learning platform? Ga naar ilovebonaire.com en klik op e-learning. Momenteel vind je hier het volgende cursusaanbod. SVH online cursussen. SVH en Bonhata bieden gratis e-learning cursussen aan voor hospitality personeel. SVH is een Nederlandse stichting die trainingen en cursussen aanbiedt voor professionals in de hospitality sector. Cursussen zoals Operations Assistant, keukenassistent, kok, gastheer, gastvrouw en nog veel meer. Verder zijn er nog de volgende trainingen. American Hotel and Lodging Association biedt je gratis toegang tot online training voor een bepaalde periode. Tot 31 mei kun je je aanmelden voor hun gratis trainingen, zoals Hospitality Manager Leadership of Supervisory Skills en meer. Ook zijn er een aantal webinars te volgen, van TripAdvisor, Hospitality.net en de Caribbean Hotel and Tourism Association. De komende periode zullen we doorgaan met het toevoegen van cursussen, trainingen en webinars waarvan wij denken dat die gunstig kunnen zijn voor onze branche. Als je online een cursus, training of webinar tegenkomt die mogelijk interessant is voor onze leden, deel die dan alsjeblieft met ons zodat we die kunnen toevoegen aan ons e-learning platform. We willen je bedanken dat je weer hebt gekeken naar onze weekly update. Wil je iedere week automatisch op de hoogte blijven van deze updates? Klik dan hieronder op subscribe op ons YouTube kanaal en klik op het belletje voor automatische herinneringen als we weer een nieuw item plaatsen. Nu de meeste restaurants en cafés weer open gaan,
ga ik nu de lokale economie weer sponsoren. Ik zeg, it's 5 o'clock somewhere. Ik zeg proost en tot volgende week.